staan nu bij de herstel. Zoals je kunt zien op de achtergrond, toen gaat de kapotte hoezer. Hier is zinnig van autooorlog. Dat gebeurt. Voor de rest, hier bij de herstel hebben we natuurlijk alle werkzaamheden gedaan aan kapotte rustvoertuigen, wielvoertuigen, tanks. We zijn nu bezig met nu trek aan te leggen. Op de achtergrond hebben we nog het opslag van overig materiaal wat misschien nodig is afgedrukt moeten. Wat aggregaten staan daar en zo. Hier bij de herstel is eigenlijk ons eigen technisch bureau. We kunnen alles oplossen voor ons. Altijd behulpzaam. Dan moeten we s'nachts om 12 uur gerepareerd hebben, komen ze ons helpen. Goede samenwerking, dat is heel belangrijk. Onze eigen inzetbaarheid. Ja, dus dat betekent eigenlijk de keuken onderwacht hier bij de herstel. Onze eigen keuken zijn nu verbouwen. Vrij compleet nieuwe keuken. Ideaal, nog beter apparatuur, het krijgt nog beter eten. Dat wat al heel goed is, het eten hier. Ja, we zijn de keuken dus aan het verbouwen. Je hebt net Suzanne Nasker al gezegd. En daarom stonden we nou weer in de tent van herstel. En vanmiddag met eten kregen ze tomatensop en een broodje frikandel speciaal. En wat het eten betreft, denk ik dat de mensen hier niet te klagen hebben. Want wat ze hier kregen, dat denk ik dat ze toen niet kregen. Want ze kregen hier onder de middag altijd sop. Altijd wat extra's. Een broodje frikandel of kroket of wat anders. Met 3, 4 fruitsalades erbij. En 2 angersalades. 4, 5 verschillende soorten brood. Dus en 's avonds hebben ze werm. Met 2 soorten aardappel. Meestal een gekookte aardappel of rijst. En vlees met een saus. 2 soorten groentjes. En meestal toetjes of een ijsje. En ook weer salades erbij. Dus wat dat betreft hebben ze hier echt niet te klagen. En als ik van sommige mensen hoor, dan is of de box te klein aan het weren of vooral die wassen de wastijd. Dus. We zijn dus heel lang in de zomer toe ook in de winter. We hebben dan extra voertuigen gekregen. Die gebruiken alleen van de mariniers. Voor wat deze voertuigen zijn nog beter bestendig in de winter. De chauffeurs van ons die normaal de rupsvoertuigen rijden, die kregen ook hier les in de zomer. Maar mocht het natuurlijk mogelijk zijn, dan kregen ze op deze voertuigen weer rijden. We moeten toch wel inzetbaar blijven. En deze zijn gewoon een stuk beter in de winter. Met name te veel sneeuw als onze eigen voertuigen. Het gaat ook wel. Met bepaalde bergen vast, steile omhoogheid, zijn deze veel fijner voor. En die gebruiken we dan ook. Dus die staan hier nu zo lang, nu staan ze eigenlijk stil. Maar in de winter hebben ze heel nodig en daar is er echt ook goed gebruik voor. Mijn verwachtingen zijn wel, er zijn wel een heleboel dingen uitgekomen. De situatie hier is toch een klein beetje anders vaak. Waar heeft dat mee te maken? Je staat nu in de maquette 1-op-1, waar je dan op een oefenterrein geoefend hebt, allerlei andere zaken. En nu begint inderdaad uit te komen wat we verwacht hadden. Een heleboel verschillende ervaringen hebben we nu opgedaan. We zijn ongeveer iets over de helft van onze uitzending. Het is ook voor mij eigenlijk ook meteen het leuke van het geheel, dat ik heel veel verschillende dingen heb mogen doen tot nu toe al. Zoals? Ik ben natuurlijk commandant van een peloton, daar ben je heel druk mee bezig. Zeker in het begin, de beginfase hier. Daarna komt er natuurlijk een heleboel routine in de werkzaamheden. Ik heb gewerkt onder andere door middel van site-inspecties met de militairen van de VRS. Dat is dus het Bosnisch-Servische leger. En sinds een aantal weken werk ik ook wat vaker samen met de burgerautoriteiten hier. En juist dat soort dingen maakt het eigenlijk heel afwisselend hier voor mij. Bent u nou langzaam gewend aan dat schokkende beeld van allemaal die opgeblazen huizen? Ja, dat is zeker als je de eerste keer het gebied binnenkomt. En dat zijn ook de bezoekers hier, is dat het eerste wat zij, en het meest indrukwekkende wat zij ervaren. En inderdaad voor ons geldt, nu je inderdaad een tijdje mee geconfronteerd bent met dat beeld, ga je dat niet als normaal ervaren, maar het brengt geen schok meer teweeg. Wat er misschien af en toe nog een schok teweeg brengt, is dat van een aantal zaken weet je de verhalen die er afgespeeld hebben in de tijd van toen hier de oorlog was. En dat is dan nog schokkend voor ons.
Wat is nu een wezenlijk verschil tussen die Zeedorf-tiet en die TT? Nou, zoals in Zeedorf, het is meer van 8 tot 5. Want na 4 uur dan spat eigenlijk iedereen op elkaar, dus klaar met het werk. En dan gaat iedereen zijn kant, of naar zijn vrouw toe, zijn huisje toe, eigen kamer. Hier in het uitzendgebied ben je gewoon 7 dagen in de week, 24 uur per dag, ben je gewoon druk bezig. Het is niet van tot het einde, om 8 uur nemen ze naar toe van, hey, zit daar alweer? Op het kazerne gebeurt dat niet, dan ben je om 4 uur. Geef ze de orders voor de volgende dag en dan om 8 uur zitten ze elkaar weer. Maar hier kunnen ze gewoon, even kunnen vragen weer en dan kan s'avonds om 7 uur zijn. Dan kan een opdracht bij komen en dan wil ze s'avonds om 10, 11 uur moeten dat gaan doen. Dus dat is wel een groot verschil tussen hier, in Bossing dus, en het kazerne Zeedorf. Deze plaats geeft dus een uitermate goed voorbeeld van hoe dit land geteisterd is door een burgeroorlog. Zeg maar. Mensen die om redenen van geloof elkaar gewoon uit een streek hebben verjaagd. Ja, als je door deze streek rijdt, zie je eigenlijk hoe ontzettend mooi het hier is. En dan al deze puinhopen, dat is gewoon heel erg als je dat ziet. Aan één kant verbaast me dat als je dat terugkoppelt op Nederland, zoiets zouden wij nu in Nederland niet meer doen. Maar als ik heel eerlijk ben, kijk wat er nu in Noord-Ierland gebeurt. In wezen is dat een klein beetje hetzelfde. Het heeft dezelfde grondslag. Plus dat ik voor deze uitzending natuurlijk wat heb moeten leren over de geschiedenis van dit land. En dan weet je dat dit al sinds jaar en dag, sinds eeuwen speelt deze strijd eigenlijk. Alleen je wordt nu wel met de neus op de feiten gedrukt als je hier rondrijdt. Als je ziet wat hier allemaal gebeurd is. Betekent dat voor u dan geen vraagteken bij uw eigen aanwezigheid? Nee, zeker niet. Zeker niet. Het is voor ons heel moeilijk te peilen natuurlijk wat de output van je aanwezigheid is. Maar je merkt gewoon in deze omgeving waar je ook komt hoe vriendelijk de mensen tegenover je staan. Want ze hebben haar scherp in de gaten. Dat het feit dat SVU hier nu is, dat het daardoor vrede is. En het feit dat het vrede